Het is een heldere lentenacht. Miljoenen sterren staan aan de hemel en de maan straalt van plezier. Het ritselt, het ruiselt en een bosbries fluistert flarden feestmuziek. Een nacht om van te dromen, een nacht van onbezorgd vertier. Misschien te onbezorgd, we zullen zien. Eén vonkje is er maar nodig om een feest te doen ontbranden. En vuurvliegjes vatten makkelijk vlam. Niet ver daarvandaan heerst diepe rust. Hier wordt voornamelijk geslapen. Hier heeft men geen oor voor zulke zaken, want Snugger snurkt in zijn huisje voor het huis. In het huis slapen Ferdi en Ozo, zo vast als een huis. En aan de muur hangt een huisje dat tikt, een soort klokkenhuis. Genoeg gepraat over huizen, dacht je? Nou, dit was pas het begin. Koekoek, het is 3 uur, dank je, de koekoek. Wat? Hier! Oh. Donkere wolken pakken zich samen en verdonkeren manen de heldere nacht. Ze stelen de lach van ieders lippen en maken lichte voetjes loodzwaar. Grillige lichten dwalen door het groen. We denken dat we gaan. Het zijn duistere paden waar niets of niemand zich waagt. Behalve dat wat geen daglicht verdraagt. Ik ben helemaal geen liefhebber van snelwandelen, vooral nog niet. En was ik maar bij moeders slakkenhuis gebleven, dan had ik nu lekker op bed gelegen. Stop, het licht uit. Getrokken. Ah! Ja. Zeg, gaan we altijd zo afstoppen? Oh, hey, zo gaat het, ik laat je slakkenhuis onbewoonbaar verklaren, drillpudding. Dat doe je niet. Ik weet er van wel, moet je kijken naar die buil op mijn kop. Je had uit de trap kunnen nemen. Trap nemen? Ik zou je trap geven. Yeah. Au, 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 au. Huh?
Die is ook snel op zijn teentjes gedropt. Wil je PC Freddy wakker maken, amateur? Beetje het hele bos lopen wakker maken. Je moet me dank slijmen, dan gaat dikzak. Door jouw schuld krijg ik altijd op mijn kop. Hier, koop, pak aan. Op mijn hoofd, op! Kijk uit voor mijn hoofd, kijk uit voor mijn hoofd. Er gebeurt er eens wat met het hoofd van jou. Beter als mol geworden kunnen worden. Het is stom werk. Als we zo doorgraven, dan zitten we dadelijk in China. Hoe zeg je eigenlijk goedemorgen in het Chinees? Ko doet dit. Ko doet dat. Dan doen we ze nou scheppeld werk. Au. Hou op met lachen en zet hem liever eens achteruit, ja? Ai, ai, kapitein. Dichterbij, nog dichter. Dit is meer werk voor een domme kracht hier. Ja, ja. Domste kracht. Dank wel. Schiet op. Trek en trek en trek. Zachter. Trek en trek en trek en trek. Liefste lievelijn, geef me toch je ja-woord. Ja? Ja, hier ook, kom. We gaan zo beginnen, ben je ook klaar? Ja. Zo klaar als een klontje, mensen, zoals laten we die Freddy wat beleven. We gaan, klaar voor de countdown? Ja, het is toch een countdown? Stuur in richting oké. Okay. Stuur in richting oké. Okay. Full sprint oké. Okay. Full sprint, prima. Oké. Okay. Maar die hond gaat die straks niet blaffen. Oeh, duizend mieren open, daar had ik even niet aan gedacht. Maar, dames en heren, heeft u bij het stelen van een huis last van een waakhond? Geen probleem. Ko maakt de zaak rond. Zo wordt Snugger, niets vermoedend, dromend van een reuze ruimtereis, opgelicht door deze boeven en vastgesnoerd, zodat hij mee verhuist. 21, 22, 13, 14, 19, 18, 17, 16, 13, 12, 14, 15, 16. Dan komt er ook weer naar 14. Eens even denken. 14 voor 13 en 2-10. Ja, ik kan zelf al tellen. 6, 3, 9, startmotoren contact. 3, 2, 4. Ja, jawel, jawel. Een perfecte start dankzij mijn deskundige leiding. Wat is het vreselijk koud hier. Wat is het ontzettend vreselijk koud hier. Heeft zeker iemand een raam open laten staan. Mijn bekertje. Waar is mijn bekertje? Zeker voor zichzelf begonnen. Had hij wel even mogen vragen. Een mooie zaak als alle bekertjes voor zichzelf begonnen. Ah, daar is de deur niet. Suikertje, suikertje. Deze ijskast is wel heel erg koud. Ijskast, we hebben helemaal geen ijskast. Dit moet een droom zijn. Nee, niks droom. Freddy, Freddy, word wakker. Word onmiddellijk wakker. Wat is er voor gemier? Laat me toch.